Wij hebben een visioen gezien. Er is een wonderkind gevonden. En wij weten de weg. Wij weten waar wij naartoe moeten gaan. Zeker. Zullen wij... Wilt u volgen? Nee, we moeten hier namelijk naar rechts toe. Nee. Nee, het is hier. Het is hier omhoog. Het is absoluut omhoog. Maria zei het zelf tegen me. Zeg, blijf omhoog lopen. Maar ik heb gehoord van Gabriel dat het hier was. Nee, echt niet. Nee. Zelfs Uriel zei het tegen. Dan houdt mijn bijbelkennis op. ik zou zeggen, hondjes, splits die groep in twee. En we gaan eens kijken wie er gelijk heeft. Ja, ik zal met mij mee gaan hoor, want echt, dat zal ik niet doen. Dit zijn mijn mensen. Jij hebt hier niks te laten. Want wij herdertjes, wij lagen dus bij nacht, hè. Wij lagen bij nacht in het veld. En zo hoort het eigenlijk. En daarin had hij gelijk. En zij verwonderden zich over de hardvochtigheid van al die herbergiers. Ja, het was ook 2000 jaar geleden, moet je denken. Zoiets kwam nu niet meer voor. En op dat ogenblik werd er gebeld. To love him, what
to do, how to move with him. I've been changed, yes, really changed. In these past few days, when I've seen myself, I seem like someone else. I don't know how to take this. Een kind geboren, in welke stal dat weet ik niet. Er zongen daar geen engelenkoren en nergens was een herderslied. Geen wonderlicht dat in het duister straalde. Ja.